Een paar honderd mensen verzamelden zich ondanks de miserregen op de Grote Markt om samen de wedstrijd te bekijken. Echt spectaculair was het niet, des te blijer was iedereen toen Nederland in de 52e minuut scoorde. En toen moest die winst behouden blijven tot het einde van de wedstrijd. Een pilsje kwam van pas en de blijdschap was groot toen ook bij het eindsignaal van de scheidsrechter Nederland nog steeds op winst stond. En dan het eindsignaal. Wat vond u van de wedstrijd? Niet geweldig. Slecht. Maar de drie punten zijn binnen. Ja, we zijn een ronde verder. Dus. Nou, het was een beetje een rommelige wedstrijd. Maar echt heel leuk. Donderdagavond, dan moet Nederland weer aan de bak. Dan tegen Kameroen.